Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal, vers van de pers. Dat u weer kijkt, we hebben het belangrijkste nieuws van vandaag op Curaçao op een rijtje gezet voor u, zodat u op de hoogte bent wat hier allemaal gebeurt. Na de reclame gaan we ook aandacht besteden aan de onderlinge regeling, die zo eerder deze week gepresenteerd door de regering, maar volgens Suzy Camelia Reumer, oud-minister-president, moeten we goed kijken naar de financiën die er nu uiteindelijk uit het akkoord zijn gekomen. Maar voor het zover is, het belangrijkste nieuws. Verdachte moord Bucci op Bonaire. Gisteren is de verdachte van de moord op rapper Bucci op Bonaire aangekomen. Het gaat om Surendi C. Hij wordt verdacht van het plegen van de moord op de rapper Bucci op 9 december vorig jaar op Curaçao. Op 8 april werd Surendi in Nederland aangehouden en nu is hij overgebracht naar Bonaire. Dit gebeurde onder zeer strenge veiligheidsvoorwaarden. Er zijn onder meer maatregelen genomen in de detentiecentrum waar Surendi C zit. Die is relatief vrijgemaakt, zodat er geen contact kan zijn met andere gevangenen. Edward Heerenveen, CEO van Jet Air. Dat had weinig mensen zien aankomen, maar Edward Heerenveen, die vooral bekend werd in de luchtvaartwereld als CEO van Insel Air, is benoemd tot CEO van Jet Air. De luchtvaartmaatschappij van de heer Ribeiro heeft het niet makkelijk, onder meer als gevolg van de coronamaatregelen. En onlangs werd bekend dat Robert Maas opstapt als directeur van Jet Air. Edward Heerenveen, gepokt en gemazeld in de luchtvaartwereld, neemt zijn plaats in. Heerenveen werd vooral bekend als voorzitter als directeur, moet ik zeggen, van Insel Air. En nog steeds zijn er mensen die hem nadragen dat de overheid 33 miljoen in Insel Air heeft gestort, maar dat de luchtvaartmaatschappij toch failliet is gegaan. Rust terug bij politiekorps. Er was sprake van spanning binnen het politiekorps en er is ook hulp gevraagd van de NAPB. Verder is er overleg gevoerd met de minister van Justitie, Shalton Hato. Die gaf aan dat de overtime 2,8 miljoen voor 2022 te hoog is. Een politieagent kan niet zomaar 100 tot 150 tot 200 uur overtime declareren. Dat heeft financiële gevolgen en dat kan Curaçao moeilijk dragen, aldus minister Hato. Belasting in prijs benzine. Het is een opmerkelijk idee dat gepresenteerd is en dat nu overgebracht is aan de ministers Cooper en Sylvania. Verwerk de belasting, de wegenbelasting in de prijs voor de benzine. Dat is een manier om ervoor te zorgen dat het geld automatisch binnenkomt. Op dit moment betalen veel mensen op Curaçao niet de autowegenbelasting. Daar wordt ook op gecontroleerd en het zou dus op een andere manier kunnen gaan. Daar gaan de ministers zich nu over buigen. Veiling Westcar levert 2 miljoen op. Westcar was jarenlang een toonaangevend en trots bedrijf op Curaçao, maar is failliet gegaan zoals iedereen weet. Gisteren was er een veiling omdat er een schuld is van 15 miljoen gulden. De totale veilingwaarde die Westcar heeft opgeleverd bedraagt echter maar 2 miljoen. Het gaat om allerlei soorten wagens, voertuigen en materiaal. Er blijft dus nog een grote schuld over. Aruba wil naar gas boren. De Arubaanse minister van Energie, Cruz, heeft het plan geopperd om Repsol, het Spaanse bedrijf, te laten boren naar gas op de zeebodem op de grens tussen Curaçao en Aruba. Dat heeft Cruz deze week aangekondigd. Hij heeft eerder bezoek gebracht aan Repsol. Repsol heeft, zoals mensen nog weten, in 2018 al eerder geboord voor de kust van Aruba. Dat leverde toen geen gas op. Grasveld voor de Victory Boys. Nou, dat is mooi. De trots van Bandariba krijgt gras. En daar was gisteren een mooie bijeenkomst voor met onder meer minister-president Gilmar Pisas. Ook minister Van Heijdorn van Sport gaf aan dat er met LED-verlichting gespeeld gaan worden. Pisas is zoals bekend natuurlijk een fanatiek supporter van de voetballers in Bandabau. Maar hij geeft ook aan dat het ook belangrijk is dat het op heel Curaçao goed geregeld is. Dit was het belangrijkste nieuws. We gaan over naar de reclame.
Subway su meal of the day tapek. Tour dia botin 6 in sub diferente. Com cookie e koi bebê de 16 ons para 14,75. Boca está em meal of the day de Intersimang? Check nos Facebook page of website subway.cv. Dan gaan we over naar een onderwerp, de onderlinge regeling, arreglo mutuo. Daar is veel over gesproken. Op 4 april werd daarvoor een overeenkomst ondertekend in Nederland door de minister-presidenten van Aruba, Curaçao, Sint Maarten met staatssecretaris Van Huffelen. Deze week was er een persconferentie waarbij onder meer aangekondigd werd dat er 1,2 miljard te besteden is voor de Caribische landen. Maar volgens Suzy Camelia Reumer, oud-minister-president, oud-minister en in 2020 ook betrokken bij het toenmalige kabinet bij de voorbereidingen van de COHO, is die 1,2 miljard niet correct weergegeven. Je kunt niet anders concluderen, zegt Suzy Camelia Reumer, dan dat het geld dat in eerste instantie voor de COHO beschikbaar leek, niet terugkomt in deze onderlinge regeling. Voordat we gaan luisteren naar Suzy Camelia Reumer, even een kort bericht over de aankondiging van minister-president Gilmar Pek-Pisas op 4 april in Nederland, waarin hij aangeeft waarom de onderlinge regeling belangrijk is voor Curaçao. De tekening van de onderlinge regeling, de bewoners eigenlijk zullen zien dat wij echt kunnen werken aan de hervormingen die hen ten gunste komt. En Suzy Camelia Reumer heeft laten weten dat zij precies heeft nagerekend wat er dan overblijft voor de bevolking, wat er goed is voor de bevolking qua geld. We spraken haar en vroegen waarom het volgens haar komt dat het financiële budget voor de Caribische landen in de onderlinge regeling minder is dan gepland in de COHO. Ja, dat kun je afleiden uit de nota van financiën van de heer Hoekstra van 27 januari 2021, waarin hij aangaf voor de volgende 6 jaren wat het bedrag zou zijn die gereserveerd zou worden voor de 3 Caribische landen. En als je dat samen optelt, is dat 457 miljoen euro. En als je kijkt in de toelichting bij de onderlinge regeling, is het nu 120 miljoen voor de 3 landen voor de 4 jaar. En dan moet steeds ook nog per jaar 6,5 miljoen vanaf voor de Nederlandse werkorganisatie. Dat betekent dus dat er 23,5 miljoen euro is voor de 3 landen. Dus iets minder dan 8 miljoen per jaar. Dus van 30 miljoen naar iets minder dan 8 miljoen per jaar per land. Dat bedrag is ver verwijderd van de 1,2 miljard die we deze week in de krant konden lezen over het geld dat gereserveerd is hiervoor. We vroegen Suzy Camelia Reumer hoe het komt dat dat bedrag toch gepresenteerd wordt. Ja, maar dat is een vreemde berekening, want dat de 911 miljoen die wij geleend hebben voor de liquiditeitscrisis tijdens de COVID, dat is geld dat we met of zonder COHO of onderlinge regeling van Nederland konden lenen. En dat geld is al opgemaakt aan gewone, laten we zeggen, de draaiende houderen van het land. Ja. Dan worden ook in dat bedrag meegenomen reguliere kosten die Nederland mee bijdraagt als deel van het Koninkrijk. Bijvoorbeeld voor de kustwacht, de recherche samenwerkingsteam en dergelijke. Natuurlijk draagt Nederland in deze omstandigheden ook in het kader van de onderlinge regeling bij op specifieke punten op dat soort terreinen. Maar die reguliere bedragen moet je niet meetellen als een soort bijzondere winst. Want dat doet Nederland bijvoorbeeld kustwacht vanaf de jaren 90. Suzy Camelia Reumer legt uit waarom er volgens haar dus uiteindelijk minder geld is gereserveerd. Maar wat doen we nu? Leggen we als Curaçao ons hierbij neer of zijn er mogelijkheden om toch nog aan te geven dat er bijvoorbeeld voor sommige hervormingen een andere invulling zou moeten worden gegeven? We legden het aan de oud-minister-president en de oud-minister Suzy Camelia Reumer voor. We krijgen minder geld, wat moeten we nu doen?
In deze onderlinge regeling zelf wordt aangegeven dat in samenspraak maatregelen aangepast worden. Oké. Nou. Ik heb 10.000 keer voorgesteld dat onze regering onder leiding van de minister-president, die volgens de staatsregeling en het reglement van orde van de ministerraad verantwoordelijk is voor de eenheid van het beleid, dat hij eigenlijk een nationaal dialoog houdt met zowel de vakbonden, het bedrijfsleven als de belangrijkste NGO's en samen tot een pakket komt. En een aantal maatregelen waarvan ik denk dat ze tot verarming leiden, zou je kunnen vervangen door andere maatregelen en daarover in overleg met Nederland treden. En ondertussen al die, laten we zeggen de 90%, waar je het sowieso mee eens bent, dan kun je het ondertussen gewoon keihard uitvoeren. Dat geeft je ook meer ruimte voor de discussie over die maatregelen waarvan je echt meent dat die niet kunnen. We zullen kijken hoe het loopt. We houden het voor u in de gaten, deze onderlinge regeling. En volgende week, waarschijnlijk op dinsdag, hebben we een interview met Kario Monte. Hij is namens de regering verantwoordelijk voor de doorvoeren van de hervormingen. Dat wordt natuurlijk allemaal gesproken in een groot overeenkomst met Nederland. Er is geld beschikbaar, er moeten hervormingen worden doorgevoerd. Hoe gaat dat precies? Daarover spreken we met Kario Monte volgende week. We houden u dus op de hoogte over deze belangrijke ontwikkeling voor Curaçao. En we houden u op de hoogte van al het nieuws wat zich hier afspeelt, zodat u op de hoogte bent. Bedankt in ieder geval voor het kijken. Wij zijn er maandag weer en we wensen u alvast een heel prettig weekend. Tot dan, het allerbeste. Tot ziens. Dag.